Na 8 jaar houdt Ronald Dijksterhuis op als gemeentesecretaris en algemeen directeur van de gemeente Dantemediel. Op korte termijn zal hij starten met een nieuwe functie als ambtelijk secretaris bij J21 in Den Haag. We praten dus vanzelfs met Ronald Oer en ja, wat zijn nieuwe functie inhoudt. En hij is direct in de studio aanwezig. Goedemiddag en welkom Ronald. Ja, goedemiddag, dankjewel. Ja, ik neem dit niet eens al. Je krijgt naar je functie. Kun je daar eens wat over vertellen? Je wordt ambtelijk secretaris van J21 in Den Haag. Wat houdt het precies al in wat je doet aanstellen? Ja, het kwam voor mij een beetje als een verrassing. Want ik had er geen rekening mee gehouden. Ja, we zijn natuurlijk, ik stond op de lijst voor de verkiezingen ook, voor J21. We zijn natuurlijk flink gegroeid. Van 1 naar 9 zetels. En dat betekent ook dat in Den Haag in de Tweede Kamer er ook van alles rond de ondersteuning van de Kamerleden moet worden geregeld. Dat betekent dat er beleidsmedewerkers moeten komen. Er moeten mensen voor communicatie zijn. Nou, je kunt er alles bij voorstellen. Eigenlijk bouw je een kleine organisatie op rond de fractie. En de ambtelijk secretaris, daar is zeg maar het hoofd van. En het was heel snel gegaan. Dit is natuurlijk een functie waar even benaderd wordt. En ik ben hartstikke blij met deze kans. Ja, de inhoud van het werk, het zit hem in 2 dingen. Dus de inhoudelijke taak, het aansturen van de mensen, het adviseren van de Tweede Kamerleden. Zorgen dat alles rond alle P&O en financiële zaken allemaal goed loopt rond de fractie. Eerste aanspreekpunt voor de griffie van de Tweede Kamer. Overleggen met de organisatie van de Tweede Kamer. En er werken in de Tweede Kamer zelf ongeveer 500 mensen. Dat is ook een enorm grote organisatie. En daarnaast ben je ook eerste adviseur op de politiek inhoudelijke lijn voor de fractieleden. Dus een hele veelzijdige functie. En hoe viel jou toen jou benaderen waren? Hoe ging dat? Weet je dat nog? Ja, ik werd eigenlijk direct na de verkiezingen gebeld. Nog een van de Kamerleden. En die zei, we hebben het er in de nieuwe fractie over gehad. En we zoeken iemand met wat meer senioriteit. Iemand die ervaring heeft met het werk. En we weten wat jij in Friesland doet. Bij de gemeente hebben we ook een nieuwe organisatie opgebouwd. Zou je dit bij ons willen komen doen? En toen dacht ik, dat weet ik eigenlijk niet. Daar even over nadenken. Maar toen ben ik er heen gegaan. Op een dinsdag met alle Kamerleden gesproken. En daar hadden we allemaal een goed gevoel bij. En toen hebben we het eigenlijk, een paar dagen daarna hebben we dat ook afgerond met elkaar. Dus het ging heel snel allemaal. Was verrassend. Ja, en na je uitdaging betreft ik een ASCII bij een horen. Hoe zie je waarom op de periode hier in Dantemediel? Je gaat hier in de rie zitten, je gaat wethouder wezen, 4, eigenlijk alle fjouwer. Hoe zie je daarop waarom? Ja, het is inderdaad wel uniek bij dezelfde gemeente. Dat kan, weet ik niet precies, maar dat is gewoon gegaan zoals het gegaan is. Het was ik heb een hele mooie tijd gehad. Ik vind de gemeente Dantemediel een hele mooie gemeente. Ook zeg maar met de dorpen, de mensen. Wars van allerlei gekkigheid vind ik ook wel mooi. Dat hebben we ook al gemerkt. De mooiste periode was natuurlijk wel de afgelopen jaren. Toen we bezig zijn gegaan met ontvlechting en de opbouw van een nieuwe organisatie. Waarbij we het ook zo konden vormgeven zoals wij dachten dat het past bij wat bij hier, zeg maar. Met alle dingen die nog wat beter moeten. Dat is altijd zo natuurlijk. Denk ik dat we iets heel moois hebben neergezet. En daar ben ik eigenlijk heel, heel blij mee. En wat van die jouw dingen die ik niet eens opneemde, vond je nou het allermooist? Wethouder, in een rie, 4 of toch gemeentesecretaris? Nou, laat ik vooropstellen dat ik vind als jij in een gemeenteraad zit, of in de Tweede Kamer, of in Provinciale Staten, als je verkozen bent, is eigenlijk het allermooiste wat er is. Want dan heb je vertrouwen van de mensen gekregen dat je om iets voor hun kunt betekenen. Het is wel zo, als jij gemeenteraadslid bent, in welke gemeente ook, sta je natuurlijk altijd wel ver af van wat er nou in zo'n gemeentehuis gebeurt. Dat is wat verder van je weg. Je komt daar een aantal keren, 1 keer in de week of zo, en dan vergader je daar. Maar ik ben heel erg van het organiseren, de organisatie, leiderschap, dat soort dingen. Ik vond het ook wel heel mooi de afgelopen 8 jaar in de rol van gemeentesecretaris en algemeen directeur. Waarbij je echt zeg maar ook mensen verder kunt helpen. Ook mensen die in het gemeentehuis werken. We werken heel veel met jonge mensen bij ons. En dat vind ik heel mooi om te doen. Ja, prachtig.
Ja, en jou wen je hier nou ook heen. Wat is het Friesland? In Dokkum, ja. In Dokkum. Ja. Nou, ga je skierlijk naar Den Haag te werken. Hoe gaat dat in zijn werk? Blijf je wenjen? Ja, goede vraag. Dat is een vraag die iedereen ook stelt natuurlijk als eerste. Hè? Dat is logisch. Nee, het is de bedoeling dat we blijven hier gewoon wonen. Eerlijk gezegd, we hebben net ons huis helemaal verbouwd. Dus dan kan ook nog een keertje zoiets zijn. En je denkt van ja... maar nee, we wonen hier prachtig mooi. En betekent dat ik ook veel van huis ben. Dat is de consequentie. Ik ga sowieso in een gemiddelde werkweek. 3 nachten in de week ben ik in Den Haag. En dan werk ik daar. En dan hoop ik altijd donderdag, eind van de dag, weer hierheen te kunnen. En dat vind ik ook wel mooi. En weet je, moet ook allemaal heel eerlijk zijn. We wonen hier prachtig met elkaar, hè, in deze regio. Ik vind Den Haag een hele mooie stad. Zeg ik er gelijk bij. Maar het is natuurlijk alles om Den Haag heen. Dus ook wel heel druk. En nou, dat vind ik wat minder. Hè. Ik hou heel erg van hier. En hoe we hier wonen, hoe we hier leven met elkaar. Dus we blijven voorlopig in Dokkum zitten. Ja. Goed. Ja. Dank u wel voor jouw talieachting in deze uitsturing. En een heel soort succes met de nieuwe functie. En ik heel erg bedankt voor jouw inzet al rond voor Tante Mediel. Graag gedaan, dankjewel.